Leuk dat je kijkt naar een video over wassieren van Geluk in een Potje. Ik ben Karen. Nou, wassieren is een product dat wij heel vaak gebruiken. We gebruiken het vooral als we onze meubelen en woonaccessoires willen beschermen tegen vet, tegen alcohol en ook tegen hitte. Het beschermt natuurlijk ook tegen vuil en water, maar dat doet bijvoorbeeld een wax ook. Dus ja, wanneer kies je nou voor wassieren? Dat is misschien het belangrijkste wel eventjes om uit te leggen. Nou, stel dat je een tafel wilt beschermen en je hebt die bijvoorbeeld met krijtverf behandeld. Dan is natuurlijk een wassieren heel erg fijn als je niet constant wil opletten met onderzettertjes en dat soort zaken. Maar ik heb hier bijvoorbeeld een stoel en die is ook geschilderd met krijtverf. Maar die is met een zogenaamde no-seal krijtverf geschilderd. Dat betekent dat hij in principe al goed tegen vuil en water kan. En door deze afwerking, of eigenlijk de afwerking die er al in zit, in dit no-seal product, ook al minder ontvankelijk is voor krassen. Maar als je bepaalde attributen, bepaalde meubelen, toch echt wat intensiever gaat gebruiken dan je normaal zou verwachten, dan kan je ook eventueel voor een wassieren gebruiken. Het gaat dan gewoon allemaal net even wat langer mee. Dus de ene keer doe je dat misschien wel als het om een stoel gaat of laat zeggen kandelaars of dingetjes die gewoon een beetje mooi staan te wezen in de hoek van de kamer. Maar als je drie coates thuis hebt en het wordt intensief gebruikt, dan kan je bijvoorbeeld kiezen voor een wassieren. Er zijn natuurlijk ook andere producten zoals de meubellak, maar daar vertel ik je meer over in een andere video. Nou, wassieren is super gebruiksvriendelijk. Het is een wat dikkere vernis. En het maakt eigenlijk niet uit met welke kwast dat je het aanbrengt. Zeker als je de matte uitvoering gebruikt, dan zal je geen aanzetten zien en zal je geen strepen zien. En dat is natuurlijk wel bijzonder eigenlijk, want een vernis moet je normaal gesproken echt super strak en netjes en gelijkmatig aanbrengen. Bij voorkeur met de verniskwast of anders met een rollertje. Nou, genoeg gepraat hierover. Ik ga het gebruiken en ondertussen zal ik je nog wat tips geven. Nou, ik heb hier een can. Want wij gebruiken wassieren heel veel, dus als je ook zo'n groot verbruiker bent, kies dan voor een 4 liter formaat. We hebben ook nog gewoon literflessen en halve liter flessen, dus het is maar net hoeveel je nodig hebt. Nou, ik giet het eventjes in een kommetje. Ik heb het hier in een kommetje, dan zie je ook meteen de substantie. Het is echt wat een dikker spul. Ja, je kan bijna zeggen het is een gelachtig product. Maar het laat zich heel makkelijk uitsmeren. Wat je natuurlijk wel in de gaten moet houden is dat je in hoekjes van meubelen, et cetera, dat je daar geen ophopingen creëert. Want als dat dan opdroogt, dan krijg je toch een melkachtige ophoping en dat wil je natuurlijk niet. Ik draai de camera even naar de leuning en ga het aanbrengen. Dit is een matte wassieren die ik hier gebruik. Omdat ik gewoon mooi vind dat krijtverf super mat is. En dat wil ik zo houden. Strijk het dus gewoon goed uit. En dat is het eigenlijk. Wassieren is heel snel droog. Maar laat het gewoon een uurtje of twee drogen. Voordat je de tweede laag aanbrengt. Beetje afhankelijk van de temperatuur waar je het aanbrengt in de ruimte. Breng altijd twee laagjes aan. Dat geeft een goede bescherming. Zo, ik haal de camera even eraf, zodat je het kunt zien. Het glanst nu natuurlijk, omdat het nog nat is, maar het gaat vanzelf drogen en mat worden. Als je kleine belletjes ziet, als je goed kijkt, zou het kunnen zijn dat je wat belletjes ziet. Nou, die trekken vanzelf weg. Dus daar hoef je je verder geen zorgen om te maken. Even de andere kant laten zien. Dus ik breng ook niet zo heel veel op mijn kwast aan. Je kunt altijd nog bijpakken, maar het is niet nodig om je kwast helemaal te overladen met de wassieren. Zijkantjes meepakken. Kijk, als ik dit zo zou laten zitten, dan ga je dat zien. Dus strijk een beetje. Hier en daar wat ophopingjes, gewoon eventjes licht weg. En op het moment dat ik dat doe, raak ik het oppervlak heel lichtjes met mijn kwastje aan. En dat is het.
De wassieren is een watergedragen product. Hij is ook helemaal geurloos, dus je kunt hem heel makkelijk thuis gewoon binnen gebruiken. Je hoeft daar niet per se voor in de tuin te gaan staan, dus dat is ook prettig. Een watergedragen product bewaar je het liefst gewoon binnen op kamertemperatuur. Dus niet in een ijskoude garage of een snikhete zolder, als je wil dat de kwaliteit gewoon lang goed blijft. Verder heb ik nog een belangrijke tip als je bijvoorbeeld vloeren of trappen wilt gaan beschermen met de wassieren. En je wilt wel nog steeds die matte look houden. Dan adviseren we je om eerst een zijdeglans wassieren aan te brengen in twee lagen. Dus in twee lagen, dat betekent een laagje aanbrengen, 2 uur minstens laten drogen. Dan nog een tweede laagje aanbrengen. Dan is hij goed beschermd, ook voor het belopen van de vloer. Maar dan wil je hem nog mat hebben. Dan moet je uiteraard nog met de matte wassieren eroverheen. Dat is in principe voldoende in één laag, mits je dan ook meteen een matte afwerking hebt en niet hier en daar een beetje zijdeglans er doorheen ziet piepen. Natuurlijk, als je dat ziet na het drogen, want dat zie je echt pas na het drogen als die lak helemaal niet meer glanst, dan moet je uiteraard gewoon nog een tweede keer met je matte wassieren eroverheen. Maar dit proces van zijdeglans eerst gebruiken en dan een matte afwerking, dat geldt bijvoorbeeld ook voor de meubellak. We hebben overigens ook echt een speciale vloerlak, dus daar kun je natuurlijk ook voor kiezen als je vloeren en trappen wilt gaan doen. Je kunt je natuurlijk altijd door ons laten adviseren als je even door de boom het bos niet meer weet. Of kijk gewoon even op onze website naar de verschillende afwerkingen die er zijn. Dan heb ik nog een andere tip. Dit is natuurlijk een zwarte stoel. Daar ga ik met melkachtige wassieren overheen. Nou, hij is melkachtig zoals je gezien hebt als hij gewoon nog vloeibaar is. Maar hij droogt wel transparant op. Maar het kan toch zijn dat je misschien net iets te veel aanbrengt. Net niet zo behendig bent om het flinterdun aan te brengen en goed uit te smeren. Dan hebben wij wel een fijne tip voor je. Namelijk, meng gewoon een klein beetje van je verf door de wassieren. Daarmee kleur je de wassieren als het ware aan en voorkom je dat je een melkachtig laagje creëert. Je kan bij zwart natuurlijk ook voor een zwart pigment kiezen. Bijvoorbeeld deze van Polyfine. We hebben allerlei pigmentjes en zwart is natuurlijk easy als je zwarte ondergronden hebt. Maar als je een speciaal kleurtje groen of blauw of roze of wat dan ook hebt, ja, dan kan je het natuurlijk alleen maar aankleuren met de verf. Dus zorg altijd, als je met wassieren wilt werken, dat je gewoon een klein beetje verf overhoudt als het gaat om donkere kleuren. Dan heb ik nog een andere tip, namelijk het gebruik van de kwast. Nou, wat ik net al zei, is dat je in principe iedere kwast kunt gebruiken. Maar als je bijvoorbeeld net zo graag als ik met een varkensharenkwast werkt, dan kan het natuurlijk zo zijn dat je kwast op een gegeven moment die pigmenten vasthoudt in de haren. Nou, ik maak altijd mijn kwasten goed schoon met warm water en een klein beetje groene zeep. Dat vindt zo'n natuurhaar ook even fijn. Daar blijft hij lekker soepel van. Maar je kan niet altijd alle pigment uit die haar wegkrijgen. Dat geeft op zich niks. Als ik nu een kast wit wil schilderen of een andere lichte kleur, dan kan ik gewoon met deze kwast in de verf en dan zal er gewoon wit op mijn kast komen. Maar met wassieren is dat een ander verhaal. Op de een of andere manier kan wassieren die pigment heel goed eruit halen. En dat komt dan ook echt in je wassieren te zitten. En als je dan over jouw ondergrond gaat en die is bijvoorbeeld licht of in ieder geval een andere kleur, dan krijg je dus, zou je in dit geval, dit kleurtje als een waasje over jouw laagje verf krijgen, waar je voor gekozen hebt. Dat is natuurlijk helemaal niet leuk, want dan is het nog gewoon eigenlijk helemaal verpest. Zorg er dus voor dat je altijd een schone kwast hebt waar geen pigment meer in zit. En om die reden kiezen wij dus eigenlijk graag voor een synthetische kwast. Want synthetische kwasten kun je gewoon heel goed uitspoelen en daar zal niks aan pigment achterblijven. Dus dat was de laatste tip